Stop. Zo meteen moet je ook weer in evenwicht staan. Zakken, omhoog, draai, weer in evenwicht. Allez, Hajime. Comme c'est une again. Hayama et Saraki. Une fois droite, pied droit, pied gauche. Gauche, droite. La position à la fin, c'est la même chose. De hielen zijn nog steeds op één van de mat op de bal van de voet indraaien, rechts, links, links, rechts. Allez, Hajime. Sur la ligne. Là, la première phase, c'était comme ça. Dat was de eerste keer. Nu draait hij anders, andere richting. Dus een andere draaien nu. Attention. Fléchis. En als je voorstapt, been geplooid. Comme tout à l'heure. Fléchis. Monte. Descends. Fléchis. Monte. Dus been geplooid en als je recht komt draaide, mooi in evenwicht daarna. Hielen van de mat op het einde. Ja. Hajime. Les orteils. Kijk naar de teen en het draait eigenlijk zijn voet dat de teen aan de andere richting is. Parce que si je mets comme ça, je dois pousser beaucoup. Ça fait beaucoup. Déjà, il faut préparer. Als je je voet recht gaat laten, moet je een grotere draai pakken. Terwijl als je zo draait, is het veel korter om te draaien. Ok? Commence, je garde tout le long de la piste. Dus op het moment dat hij begint, staat hij op één steunbeen, geplooid. Ça c'est né, hein? Allez, continuez. La prochaine on va faire un peu plus simple. Alors, je suis droitier. Je commence avec Tsurite. We doen een oefening nu, we gaan rechtse kumikata. De meester is rechtse kumikata, als er een links is het links, maar hij wordt gedemonstreerd rechts. Tsurite, dus de rechterhand. Je descends. De rechterhand die glijdt naar beneden. Après, je vais revenir ici. En dan komt hij terug naar boven. Ça va? Mais descends sans complètement lâcher. Maar hij glijdt langs de kraak zonder volledig los te laten, doet hij niet. Donc descends, c'est facile. Dat is gemakkelijk om langs te glijden naar beneden. Omhoog is moeilijker. Ça c'est né, hein? Trop vite. Dus dat is glijden naar omhoog zonder los te laten. Ok? Là, normalement, descends, vous n'aurez pas de problème. Facile. Dus om te Monter, zakken is c'est un peu difficile. naar omhoog gaan. Parce que Judogi, il est mou. Meestal is dat een beetje los, moeilijker om omhoog te glijden. Gezien? Verschil? Pak Tom eraan vast. Ça va? Parce que pour descendre, Judogi, il est droit. Monter, c'est un peu difficile. Donc, je tente. Comme la fermeture. Je gaat ritstudie. Vous faites droite, même si vous êtes droitier, de ce côté-là. Dus je probeert het ook links, als je de rechtshandige zet, je doet het ook langs de andere kant en omgekeerd. C'est facile, hein? Makkelijk. Hajime. Dan voor 2 kom, hop, probeer het.
On fait sur place. On dirait que c'est facile. Mais en réalité, parfois, le doggy il est comme ça. Là, c'est difficile. Plaatsen is dan makkelijk, hè? Maar als je bezig bent aan het verplaatsen met een andere die hier geen los, is dat moeilijk. Met een peu de tension. Là. Je steekt een beetje spanning op die kraag. We hebben het gedaan, hè? On a fait la dernière fois. Voilà. Quand on dit hajime, on attaque. Hajime. Voilà. Dat hebben we vorige keer gedaan. Bewegen met de arm en dan ook in moet proberen die elleboog te krijgen. Normalement, tu dois tirer. Mais tu fais penser en arrêt. Quand tu fais penser en arrêt, tu n'as pas beaucoup de contrôle pour la compétition. Donc, je prenais souvent le revers. Dus hij is altijd rechtshandig geweest, maar hij doet veel hypoxenage. Maar dan is het probleem als hij rechts heeft, hij weinig controle, dus hij pakt eigenlijk hier de kraag vast. Ja, comme ce qu'on a fait l'an dernier. Le déclic, il est là. En nu doet hij de elleboog naar buiten, naar omhoog. Si on peut, juste ça, ça marche. Mais en compétition, parfois c'est difficile. Donc, Dus als het lukt kun je die een elleboog naar omhoog doen, dat is prima, maar soms is het in andere of in competitie wel moeilijker omdat hij je wel controleert. donc, lui, il veut prendre la garde. De zoeker probeert de kraag vast te nemen en hij is zijn eigen kracht en bevrijdt met de elleboog en de hand. Il faut reprendre, maar tu l'empêches. Dus hij wil terug opnieuw, als hij los is, wil hij opnieuw vastgrijpen en hij verhindert met zijn elleboog. En dan heeft hij een opening om erin. Hij bevrijdt de kraag, hij neemt zijn eigen kraag en bevrijdt. Le pouce vers le haut. En de La duim main draait roulée. naar beneden. Elbow, hop. Een elleboog naar omhoog, tegelijkertijd. Kraag naar binnen, elleboog naar buiten. Pour lui, c'est une surprise. Il veut reprendre tout de suite. Voilà. À ce moment-là, tiens un peu. Dus op het moment dat Uke wil opnieuw vastnemen, gaat hij nog omhoog verder door en creëert hij meer positie. On va faire après. Mais pour l'instant, Dus nu gaan we eerst die twee acties doen. ok, essaie de prendre dessous. Rond. Hop, down. Hop, down. Plus vite. Il est bien. Il veut utiliser cette main-là. Voilà, on a fait tout à l'heure. C'est bien d'utiliser deux mains. Mais pour l'instant, une main contre une main. Dus nu werken we, de volgende oefening is één Nee. hand tegen één hand. Dus je neemt nog niet die kraag vast. Hè? Voilà, un contre un. C'est pas ici. Ça marche à moi. Juste les points qui se touchent. Dus je moet zorgen dat je hier tegen in contact komt. Dus hier onderaan is het minder correct. Dat is moeilijker om Nee. los te krijgen. Tegen zijn arm en dan lostrekken. Een Après, opening voilà. maken. Hè? Tout de suite, Gauthier essaie de prendre soit ici, donc moi je le bloque, il ne veut pas, je passe dessus. Als ons Gauthier de Uke wil omhoog pakken, doet hij verder. Als hij eronder wil, draait hij zijn arm naar binnen. Dat is een spelletje, hè? Onderhoog. L'an dernier, on a fait sur place. Il n'y avait pas de déplacement, simplement. Hajime,
Ça, c'est ce qu'on a fait l'an dernier. Là, aujourd'hui, on peut se déplacer. Dus vorig jaar hebben we dit ter plaatse gedaan met een elleboog op en neer, lekker een kieken en zo. Weet je wel. Maar nu doen we ons in verplaatsing. D'accord? Le rôle de Gauthier, il doit prendre le revers. Voilà. Soit comme ça, Dus soit pas dessus. Oekie probeert ofwel eronder de kraag te nemen ofwel erover de kraag te nemen. En dan moet Torry juist reageren. Alors, moi, je dois l'empêcher. Quand il monte, comme ça, coude. Dus wanneer dat Quand hij il erboven descend, gaat, een elleboog. Wanneer dat hij eronder gaat, opnieuw die een elleboog, maar dan naar terug. alors quand il part dessus, ça suffit pas. On est face à face. Moyenne. Ça va encore. Descend. Dus als hij de onderkant wil kiezen, dan is het belangrijk dat hij hem naar die richting doet. Als ze recht voor elkaar blijven, heeft dat minder effect. Als hij eronder gaat, dat is niet goed, want hij blijft recht voor elkaar. En je duwt dan naar binnen en door. Après, il vient face. Nu komt hij terug en dat pak je. Mais pour l'instant, on n'attaque pas. Dus nu voor de eerste instantie, de oefening, gaan we niet aanvallen. Gewoon de oefening zelf. Une main contre une main. Moi, au début, voilà, on fait comme ça. Première fois, je commence. Hop, après, Hajime. Dus dat is de oefening van nu. Alleen maar één hand, niet aanvallen, alleen op en neer. Ça va? Alors, on va dire une position, garde opposé. Moi, je suis droitier, il est droitier aussi. Mais exprès, je fais un peu comme gaucher. Donc, garde opposé. Droite contre gauche, mais je fais pour la droite. Dus de startpositie is eigenlijk rechts-rechts, maar we doen het omgekeerd, omdat je die speciale niet zou willen proberen. De linkerhand tegen rechterhand. Je commence. Hajime, 30 secondes. Quand j'ai dit maté, je change de côté. Donc Gauthier, il pompe à gauche. La même chose. Dus het is 2 keer Torry, hè. Dus keer bij je rechterhand, mijn linkerhand, keer bij je rechterhand. Il ne faut pas qu'il prenne la garde. Après, j'ai dit maté, à lui. Na de maté wisselde van functie. Hajime. Dan is dan Gauthier om een keer rechts en een keer links te doen. Ja. Voilà. Attention, la direction est importante. De richting is belangrijk, nog een keer tussenin. On va dire un peu l'épaule contre l'épaule. Ja, eigenlijk bijna schouder tegen schouder. Comme ça, il ne peut pas prendre le revers. Il tombe. Draai, hop. Dat zit terug. Ça va, on essaye. Avec un partenaire. Hop, haalt een beurt, rechts, links. À l'origine, je suis droitier, mais exprès pour un garde gauche pour faire pousser la guerre. Dus we weten dat daarnet, hij heeft al verteld, hij is een rechtse judoka, maar hij neemt links greep om die Nage te kunnen indraaien met die betere controle. On peut faire ça, mais pour moi j'ai besoin déjà de faire sauter la main. Ça c'est difficile. Dus je kan erover nemen, maar het is makkelijker als je eronder zit om die arm los te krijgen. Comme l'an dernier, elbow ups, elbow ups, elbow ups. Je zit onder de arm van Uke, hè. Le plus simple, Gauthier va essayer de reprendre. 1, on fait sauter, paf, il va reprendre, hop. Dus je bevrijdt de draak, hè. Op het moment dat Uke weer wil vastnemen, draait je. Au moment où il vient chercher, il se déséquilibre un peu. Il est plus stable, il est stable. Hop, je veux prendre la garde, hop. C'est lui qui se déstabilise un peu. Uke staat op dit moment een klein beetje uiteen op het moment dat hij hem wil weer verder reiken. Dus dat moment moet je gebruiken. Il est stable. On va surprendre, on va le surprendre.
Bien cherché. Voilà, un peu plus. Celui qui avance. Nu hoog dat die melk moet gaan. Je vais accentuer le déséquilibre. Moi, je fais avec la tête. 1, 2, 3. Certains ils disent qu'il ne faut pas tourner la tête parce que tu me déstabilises. De meester doet het altijd met zijn hoofd mee in de beweging, maar er zijn sommigen die doen dat ze zeggen, ja maar ik vind dat niet cool, omdat op bepaalde momenten als ik mijn hoofd draai, dat ik uit evenwicht blijf staan. Mais moi, personnellement, je tourne ma tête. Il faut prendre un peu plus de puissance. Maar hij draait zijn hoofd om een klein beetje meer kracht bij te zetten door middel van zijn hoofd meer op te zetten. On prend de la puissance et action, réaction. Actie, reactie. En zijn hoofd gaat mee om wat schwung te geven, meer kracht. Donc moi, j'ai besoin de tourner ma tête. 1, 2. Mais si vous n'êtes pas à l'aise, ok, 1 et 2. Is ook goed, hè? Zonder je hoofd moet je zelf een beetje voelen dat best voor jullie past. Après, ok, essayez de reprendre, voilà, essayez de reprendre. Dus dat is hier de bedoeling, hè? Oekie probeert hier weer vast te nemen opnieuw. Dat is het moment. C'est une étude de situation de compétition. Ja, dus dat is echt specifieke competitiesituatie. Kort, maar je kunt daar iets mee doen. Donc, ok, hop, essayez de prendre, voilà, un peu grande action, exagérée. Et moi, je profite. Moi, je tourne directement. Mon pied gauche, je bouge pas. Je blijft eigenlijk, hij pivoteert rond zijn linkervoet. De linkervoet blijft staan. Après, si vous voulez, c'est possible. Hein? De tweede positie is ook gewoon dat de linkervoet een stap achteruit zet. Les deux sont possibles. Dus allebei de mogelijkheden, ofwel pivot rond de linker, ofwel uw linker zet een stap achteruit. Allebei is goed. Ce qui est important, il faut faire surprendre en cassant la garde et tout de suite, Dat is belangrijk. Op het moment dat hij wil vasthouden, elleboog omhoog. elbow up, je commence à reculer le pied. Après, je tourne direct, Ushiro Mari Sabaki, en 2, à vous de voir. Ce qui est important, il faut qu'il vienne, hop, voilà, déséquilibre. Est-ce que ça va? Oké. Vas-y, mec. Hij probeert het nog, met of zonder hoofd. Ah ja, daar. Ah ja. Deux fois. Dat was vorig jaar, dat hij 2 keer. Deux fois, hop. Deux fois, hop. Links en rechts. C'est bon? C'est un peu la même chose, 2 fois. Première fois pour faire sauter la main. Deuxième fois, alors, normalement il n'y a pas de temps d'arrêt. On combat. On fait ça. Pour moi c'est fini. Ok, dès que la main ça part, il faut reprendre. Donc, elbow up, elbow up. Dus nu ook weer zo in 2 keer 1, 2, maar snel na elkaar. Er is geen stop, want anders zit hij vast. Ça c'est pas bon. Dat is te traag. Zie, 1, 2. 1, 2. Le fait. Hij is te snel met Donc, on va encore refaire un petit peu.
C'est une étude. Vous faites lentement, ça va. Dus we gaan nog oefenen, maar nu, omwille van het feit dat we aan het bestuderen zijn, doen we het traag. Oké. Mais quand il y a un temps d'arrêt, c'est pas OK. Maar ook al doe ik het traag, als er een stop in zit, is het niet oké. Er mag geen stop in zitten. Pas OK. Dat is goed. Traag. Nu zit er een stop Dat is in. pas oké. Dat is niet oké. C'est pas OK. Zien jullie het verschil? Er is geen stop, hè, maar je doet wel traag, maar er zijn twee acties. Moi, Toli, 1, 2, attaque. 1, 2, stop, c'est pas bon. Mais 1, 2, bon. OK aussi. Ook voor Oeke, hè? Tout de suite. Voilà. Hij wil direct Tout de suite. hernemen, herpakken. Tout de suite. Als je dan samen mooi werkt. 2 fois. Comme l'an dernier. Vorig jaar was het ook 1, 2. En nu is het met 1. 1, 2, 2. Hajime. Donc, c'est mieux d'attaquer tout de suite. Dès que j'ai réussi, j'attaque tout de suite. Donc, parfois, je ne suis pas prêt ou il ne va pas réagir correctement. Voilà. Difficile. Là, par exemple, son poids il reste en arrière, donc difficile à aspirer. Alors, mais quand même, je le bloque. 1, 2. J'ai réussi de garder une main, mais lui, il n'a pas. Qu'est-ce qu'il va faire? Il veut reprendre, voilà, il passe dessous. Dus soms is het zo'n moment van dat hem niet kunt meekrijgen, like dat hij wilt om Seoinage in te draaien. Maar je ziet wel dat Oeke, Tori heeft vast, Oeke heeft die vast. Maar hij heeft dan wel hier onder controle, maar er staat wel een evenwicht. Dus die Seoinage, dat kan niet lukken. Wat kan Oeke doen? Hij neemt eronder. Reactie. Quand même, 1, 2, c'est important, comme l'an dernier. Dus dat blijft belangrijk, hè? 1, 2, die oefening blijft, hè? Si je fais une fois, Ziet hem sturen en stuurt hem in de opening. Tussenin de opening. pousse pas trop. La direction est sur le côté. Je stuurt D'abord hem soupira. zijwaarts en de voet komt naar voren. Tu peux prendre soupira. Ou bien un petit peu en se déplaçant. Parce que je sais qu'il va marcher. Die techniek gebeurt in verplaatsing en verplaatst een beetje al stappen, omdat hij weet dat hij gaat verplaatsen. Hij weet dat niet. Hij drijft hem en hij blijft in verplaatsing en dan kun je die kleine veeg. Pof. Je passe dessous. C'est là-bas. Spira qui avance. Continue à pousser. Après, normalement, je veux revenir de face. Là. Als je niet veegt en hoe keer kan reageren om weer voor u te komen, draai je dan toch wel eventueel Seoinage in diepel. Du pensionnage, deux l'occasion. Tout de suite. Dus ofwel doet het direct, Tout de suite. denk dat we Ja. gedaan hebben, Premier, j'ai pas eu le temps. Il passe dessous. ofwel doet het in de tweede stap. Fait Als hij réagir. zeer wil. Attaque. Et entre-temps, si on peut, pourquoi pas? En tussenin heb je ook nog een keer de keur om eventueel een veegje te zetten. Dus je hebt 3 kansen. Viens chez Harai. Donc la direction est importante. Parce que là, j'en ai vu pousser. Non. Dat is fout, hè? is difficile, Achteruit duwen, dat is niet de juiste richting. De richting is naar zijwaarts. Tirer, c'est pas bon non plus. Hein. Ok. Lui, il peut profiter. Verkeerde richting. Moi, je prends la sécurité. Je prends la sécurité.
Mochi stable. Hij drijft. Hij zit dan in evenwicht. Tori blijft in evenwicht en hij drijft hem weg. Là, c'est Jogai. Il ne veut pas sortir le Jogai, donc il commence à tourner. Hier is de rand, hij draait, omdat hij niet wil buitenstappen, geen silo aan zijn broek heeft. Die komt zijn weg. Donc il y a 3 occasions, en gros. Au 3 moment opportuniteiten. où on casse la garde. Daarvoor, wat we gedaan hebben. Deuxième occasion. C'est pareil, si l'attaque tout de suite. Hij neemt de ronde, gedrijft, in verplaatsing V. Troisième occasion. Hij neemt de ronde, gedrijft, hij draait hem. En gewoon een opdracht, hè. Faites doucement, donc, alors. 1, 2. 1, 2, dessous. Hop. C'est celui-là qu'il faut prendre. Derrière, pareil. On essaye. En we proberen, kom, 3. C'est Okuya Sharai. Okuya Sharai. Bon, il y a plusieurs façons à faire, mais normalement, je reste face à face. Voilà. Partir, c'est face à face. Derrière, Sharai. Un peu d'angle. On n'est pas comme ça. Si on est face à face, difficile. Voor Okuya Sharai blijft er recht op elkaar. Bij Dea Sharai komt er een beetje van de hoek tussen Tori en Uki. Je mets un peu angle. Een beetje van een hoek tussen Tori en Uki. Bij Dea Sharai. C'est un peu le même principe. Kijk, nu is eigenlijk een beetje hetzelfde idee voor die oefening van daar straks te doen. Hè. Difficile, hein? Donc, il y a importance de créer un peu d'angle. Dus belangrijk is om die veeg te kunnen doen, dat er een beetje dat je niet evenwijdig voor elkaar blijft. Niet recht voor elkaar, maar dat er een beetje van een hoek. Tori en Uki is. Als je recht voor elkaar komt, ga je die eerste en S'il fait attention, c'est une guerre. Kouchigari. Kochi kan dus ook. Kouchi, makikomi, kouchigari. En fonction des réactions de guerre. Ça va? Quand il se déplace, là-bas, si tu fais pas ça, c'est difficile. Hein? Dus als je niet met de ellebogen werkt, wordt het moeilijk. Je me déplace comme ça. Pour lui, c'est une chance. Il fait quelque chose diagonalement ou quelque chose. Op het moment dat Tori hem verplaatst zonder met die ellebogen, heeft het eigenlijk opportuniteiten voor Uki, voor de andere judoka om iets te doen. On dit souvent, le judo, il faut se déplacer, déplacer, déplacer. Mais je me déplace pas n'importe comment. Dus in de judo moet je je verplaatsen. Iedereen zegt verplaatsen, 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 maar het is belangrijk dat je op de juiste manier verplaatst. Niet zomaar. L'idée, c'est que je le fais réagir. Het idee is dat Tori de Uki probeert te doen reageren. C'est ce qu'on a fait il y a 2 ans, l'an dernier aussi, je vous ai montré. On est en droitier, tous les deux droitier. Rechts en rechts voor de kata. Vas-y, mets. Déplace. Plaats. Voilà. Très souvent, il se déplace de ce côté-là. Vas-y, mets. Zie, veel gebeurt als je rechts kumikata vastneemt, dat hij in die richting verplaatst. Met een rechts kumikata. Vas-y, mets. Vas-y, mets. Si ça marche pas, je change
la direction. L'autre côté. C'est moi qui vais tomber. Il n'y a pas de déséquilibre. Je vais réagir. Elbow up. Il va là-bas. Moi, tu fais là-bas. Dus dat is in de andere richting, daarnet hebben we naar daar en nu hebben we daarna maar weer altijd hetzelfde verhaal, naar de professionele. Très souvent, il va se déplacer là-bas, donc pour moi c'est plus facile à le faire réagir. Veel, als je rechts kom ik altijd dat hij een steekstop gaat verplaatsen, is makkelijker voor Tony. Mais ça arrive, il se déplace là-bas. Maar soms komt het voor dat hij naar de andere richting verplaatst. En dan doe je die swing dat we in die opwarming gedaan hebben, in de voet zo gelaten. Je pense qu'on peut faire à la gauche. Mais là c'est un peu difficile parce que je fais à distance. Donc aller chercher le contact c'est difficile. Donc je maintiens la distance. Dus hij houdt een afstand, ik houd een afstand. Je kunt Haraguchi doen, maar dan moet je wel dichterbij komen, maar jij prefereert om de afstand tussen de twee lichamen in te houden. Là-bas, côté la manche. Dus de andere richting, Elbow elleboog up. naar omhoog. Poignet, comme regardez là. Hop. Als ik dan naar een uurwerk kijk, Donc, on va faire réagir là-bas. Mon premier pas, il va là-bas. de eerste pas is naar de andere richting. Kijk naar zijn voet. Après, même au niveau de son pied. Dus op de hoogte van de hoek is zijn andere voet. Mais les orteils, Maar zijn tenen zijn gedraaid. mais mon pied doit être déjà décollé. En de heel, de andere voet is van de mat te doen. Assiguruma. Parce que c'est mieux de garder la distance. Hashiguruma, omdat hij het beter vindt om afstand te houden. Er is geen heupcontact, anders zou het Haraguchi zijn. Er is geen heupcontact. Assiguruma, c'est un peu à l'envers de Hidaguruma. Eigenlijk is Hashiguruma een beetje een omgekeerde Hizaguruma. Moi, je ne sais pas faire, mais certains, ils font très bien. Hij kan het niet zo goed doen, maar sommigen doen het wel op die manier. Sans tourner. Zonder te draaien. On dit Hidaguruma à l'envers. Mais c'est pas le nom officiel. Hidaguruma à l'envers. Maar ze zeggen dat dat eigenlijk de omgekeerde Hizaguruma is. Het is niet officieel, maar ze noemen dat eigenlijk wel de omgekeerde Hizaguruma. L'idée c'est la même chose, je maintiens la distance. Dus ook weer die een afstand houdt, hè? On va essayer donc plutôt essayer de faire Assiguruma que Haraigoshi. Nu doen we die oefening, hè? Je probeert eerder Hashiguruma te doen in plaats van Hizaguruma, maar die de afstand houdt. Éventuellement, Tayotoshi, je pense que ça peut se faire. Taitoshi is eventueel ook nog een ander alternatief. Technique, vous pouvez choisir. Dus je kunt kiezen welke techniek, Il faut respecter les principes. maar On maintient la distance. Voilà. Rien de déséquilibre. Tu le fais réagir. dus je moet kiezen eigenlijk welke techniek, alleen de principes behouden, afstand bewaren en hoe je doet reageren. Après Tayotoshi, Assiguruma,
pour moi, ça n'a pas d'importance. À vous de choisir. Mais il faut respecter le principe. Maar dus het principe respecteren, de worp uiteindelijk is maar afwerking. En in principe afstand houden en kuzushi. Hoe gaat hij reageren? Voilà. Donc, de ce côté-là, on a déjà travaillé l'année dernière. Dit hebben we vorig jaar gedaan. On peut faire plein de choses. Mais essayez de travailler. On peut travailler un petit peu quand même. On peut travailler. Mais les deux côtés, de ce côté-là et de ce côté-là. Dus we kunnen nu bij de volgende oefening kiezen, kun je langs deze kant werken, wat we vorig jaar gedaan hebben en daarnet nog. Of wat we nu gedaan gezien hebben, langs deze kant. Dan gaan we langs twee kanten kiezen. Volgende oefening. Hajime! Kop, kop. Les deux sens. Dus we hebben twee richtingen en wat we gedaan hebben. On m'a fait ça aussi. C'est pour ça qu'on a fait ça. Vous vous souvenez? Dus herinneren we die opwarmingsoefening. Hup. Het duwen met de handen, dat keert hier nu terug. On fait la même chose. Mais là, il va reculer. Moi, je veux qu'il revient. Dus hij duwt hem achteruit, maar eigenlijk is de bedoeling dat hij verwacht dat hij de hoek weer terugkeert. Dus weer een reactie uitlopen. Bon. Là, il continue à reculer. Parce qu'il y a un temps d'arrêt. Tu fais ça. Dus hij duwt in één Ramen. richting en dan. Dus weer 1-2. 1-2. Le déséquilibre est là, après tu peux faire ce que je veux. Comme tout à l'heure, il n'y a pas de temps d'arrêt. Dit is weer hetzelfde verhaal, hè? Weet je, 1-2. 1-2. Si vous voulez, on peut mettre un temps d'arrêt, mais maintenant, un temps d'arrêt là-bas, après on se plaint. Hop. Ici, stop, mais jusqu'à là, il faut faire un sauton. Un peu comme l'an dernier. Regardez bien ses pieds. Il faut qu'il vienne comme ça. Hij staat mooi op zijn tenen, hè? Hij heeft een beetje naar boven. Faites ça 3 ou 4 fois. Stop. Il faut vérifier s'il y a un déséquilibre ou pas. Dus we doen dat 3-4 keer straks en we gaan verifiëren op het einde of dat hij uit evenwicht staat of niet. Alors, quand il y a un déséquilibre, la même chose que tout à l'heure. Ippon seunage, Morote seunage, Tayotoshi, Haraigoshi. À vous de choisir. Dus als hij uit evenwicht is, kun je kiezen tussen die techniek die hij opgezomd On heeft. prend la distance. On percutant. Ramène tout de suite. Dus afstand creëren en terug weer halen. Et plutôt la direction des coups vers l'avant. Morote, Ippon, c'est l'idéal. Pourquoi pas Tayotoshi? Technique que je vous laisse choisir. Mais jusqu'à là, il faut un peu vérifier 2 ou 3 fois sans exécuter la technique. Vérifier s'il y a bon déséquilibre ou pas. Dus straks, voordat je een worp uitvoert,
kijk eerst 3-4 keer dat hij uit de evenwicht staat. Positie. C'est comme un peu rouler d'arrière. Hop. Hop. Bon, tout droit. Recht naar achter. Après, quand tu ramènes, pas trop haut. Un peu ça va. En als hij hem terughaalt, niet te hoog naar omhoog. Klein beetje. Quand il y a des déséquilibres, 3 ou 4 fois vous essayez, s'il est comme ça, projetez, nagekomi. Dus dan derde, vierde keer, als het hier bij evenwicht is, kun je er ook kiezen en weg. Allez, hajime. Maar je kunt het ook wel uitvoeren zo. Le principe, c'est de prendre la distance. Prendre la distance pour créer distance et pour avoir bon déséquilibre. Nee, je neemt afstand, weet, het is altijd hetzelfde. Je neemt afstand en dan draait je. Maar dat kan ook zoals jij het gedaan hebt, maar dat heeft hij niet voorgedaan. Distance. Donc on peut le faire. Alors maintenant, on a beaucoup travaillé déplacement pour faire réagir. C'est pas moi qui me déplace tout seul comme ça. Donc, je le fais réagir. Dus we hebben gewerkt rond verplaatsingen links en rechts. En je probeert Uke te doen, reageer. Dus niet Torre die verplaatst, Uke links en rechts verplaatst. Reageer. Alors, il faut être accurate, c'est pas les randonnées. Testen. Dus nu probeer ik in de volgende oefening niet de randori te doen, maar je probeert in een beweging deze dingen uit te testen. Au moins 3 directions. Dus op zijn minst straks in 3 verschillende richtingen. Links, rechts, voeren. 4e direction, si tu veux. Vierde richting eventueel, voor je achter. Plié assis. Une seule jambe. Je suis obligé de fléchir. Comme ça, tu peux donner mon poids. Descends, remonter. Voilà. Mais au moins 3 directions. Dus op zijn minst 3 verschillende verplaatsingen. Côté droite, côté gauche, Rechts, links, dans l'axe. in de richting. Là, c'est ce qu'on a fait dernier. C'est une application. On a fait une partie technique. Après, il faut appliquer. C'est pas vraiment le combat. C'est pas vraiment le combat, mais il faut un petit peu appliquer dans le déplacement avec un partenaire qui donne un peu de résistance. Dus we hebben daarnet geoefend, een beetje techniek, en daarna hebben we dat toegepast. Het is niet echt een randori, maar we moeten toepassen, proberen in een reële situatie bij Uke probeert. En Uke probeert ook een beetje weerstand te geven. Puis Cox, il a fait très bien à Siguruma, mais il avait une difficulté. Il avait du mal. Ça, c'était très bien la vitesse, la rotation, mais il avait du mal avec le bras. Dus, Voilà. dus P. Cox heeft de oefening goed gedaan, hij heeft het goede snelheid gedaan, is mooi ingedraaid, alleen had hij wat moeite met die elleboog. Donc c'est le moment de travailler. Voilà. C'est le moment d'essayer. En compétition, si ta technique n'est pas bonne, il ne faut pas essayer. Dus het is het moment nu in zo'n oefeningen om dat aan te leren, te proberen met vallen en opstaan. Hè. En in competitie gaat dat op dit moment misschien nog niet werken. Mais c'est le moment de faire un essai. Testen. Voilà. Et Testen. Uke, il faut aider. Heel belangrijk, een belangrijke boodschap, Uke die heeft daar ook een belangrijke functie in. Die moet eigenlijk meehelpen in die oefening.
Alors donc Peacock, que j'ai vu, il a fait ce qu'on a fait première partie technique. Il a appliqué, en fait, on a fait 10 minutes à peine, mais il a essayé. Mais les autres, j'ai pas vu vraiment. Vous faites votre judo comme d'habitude. Ça c'est un peu dommage, surtout les sanjas de couleur. Vous avez encore beaucoup de choses à apprendre. Vous faites un peu essai. De meester zei van dat bij Peacock zo was het in orde. Hij heeft dat geprobeerd, het is niet gelukt, maar dat is niet erg. Hij heeft de bedoeling was het uit te testen, met vallen en opstaan. Maar bij de Kyo-graden daarnet heeft de meester wel gezien dat hij eigenlijk meer een beetje naar de gewone traditionele judo overging. En met gesloten armen en niet werken rond het thema dat we vandaag gezien hebben. Dus een beetje terugvallen op oude bekende waarden en zonder te proberen uit te testen. En dat is een beetje goed, dat moet je onthouden dat je dat moet doen. On a fait 3 directions. 1, 2, 3, et puis tac, tac. Mais c'est un temps sancha de couleur. Peut-être que je me trompe, mais j'ai jamais vu les techniques qu'on a fait aujourd'hui. Hein. Ça c'est un peu dommage. Bij de Kyo-graden heeft hij eigenlijk niet gezien, niet veel technieken gezien die we vandaag geoefend hebben in de 3 verschillende richtingen. Al die dingen die we vandaag gezien hebben, is niet echt naar boven gekomen bij de oefening daarnet bij de Kyo-graden. Juste une direction. Ah, ça, ça va, j'aime bien. Ça, ça va pas, ça va pas. Ah, ça, j'aime bien. Alors, une chose, ça suffit. Travailler une direction. Après, si ça devient moto spécial, rajouter un peu plus. D'abord, donc, il faut trouver même une seule. Ah tiens, ça me convient. J'aime bien ça. Il faut trouver même si une technique, une direction. Essayer de trouver quelque chose qui vous convient. Dus nu is wel een belangrijke oefening om voor jullie naar de toekomst toe, een manier van trainen, van werken. Hè. Je kiest één oefening uit, één richting die je graag doet, die je goed kunt, het beste die je kunt van de 3. En daarop begint het te werken. En op een bepaald moment, als je dat goed onder de knie krijgt, en dat wordt nu speciaal, dan probeer je altijd iets bij te voegen. Zo evolueerde. Après, quand les techniques ça marche pas, il faut se poser la question, analyser soi-même, évaluer soi-même. Ah, c'était pas bien. Pourquoi? Évaluer. Pourquoi c'était pas bien? Dus daarom komt ook weer de tweede boodschap. Hè. Je moet, als je iets aan het oefenen bent en het werkt niet, dan moet je eerst evalueren en dan analyseren. Waarom werkt het niet? Voor jezelf. Begrijp je? Question? Vraag. Quelqu'un qui n'a pas de question, levez la main. Iemand die geen vraag heeft, steekt de hand op. Quelle est ta question? Wat is uw vraag? Een apart question. Il faut aller lever la main, il faut réagir. C'est Engelstalig. Ok, allez, après il faut ranger les tatamis. Allez, merci, allez, sur les modèles en place. We gaan